السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. De beloofde Messie alayhi vestigde met grote nadruk de aandacht van zijn metgezellen op dankbaarheid. In dit verband vertelt Hazrat Pir Sirajul Haq Sahib Nomani dat op een moment de beloofde Messie alayhi tegen hem zei: waar hadden jij en Miran Bakhsh Sudai vandaag ruzie over? Er was een verstandelijk gehandicapte man met wie Pir Sahib waarschijnlijk ruzie had gehad. Hij zegt: ik schrok en vroeg me af wat de beloofde Messie alayhi zou zeggen, want hij moet alles hebben gehoord wat we zeiden. Met enige schroom vertelde ik hem alles wat er gebeurd was. Daarop zei de beloofde Messie alayhi: een Sudai is iemand die verstandelijk gehandicapt is en niet aansprakelijk kan worden gesteld. Dat wil zeggen, iemand die niet in staat is tot gezond redeneren en wiens daden volgens de sharia, de islamitische wet, niet als goed of kwaad worden geregistreerd, noch wordt hij ter verantwoording geroepen voor zijn zonden. De beloofde Messie alayhi zei dat mensen die zich in een dergelijke toestand bevinden, niet verantwoordelijk worden gehouden voor wat ze zeggen of doen. Hoe kunnen zij immers ter verantwoording worden geroepen als zij geen verstand hebben? Alleen iemand die over verstand beschikt, kan ter verantwoording worden geroepen. De beloofde Messie alayhi zei: de wereld noemt zulke personen majzoub, iemand die tot God worden aangetrokken, een waliullah, een vriend van God, een kutub, een heilige, en iemand die opdracht heeft gekregen om de mensheid te dienen, maar daarmee hebben ze bij het verkeerde eind. In werkelijkheid zijn zulke mensen geen majzoub of waliullahs. Integendeel, zij zijn beroofd. Dat wil zeggen, zij zijn verstoken van alle gunsten van God. Ze zijn verstoken van verstand, begrip, kleding, het genot van eten en drinken en van de zegeningen en beloningen die gepaard gaan met de zorg voor de vrouw en de kinderen en hen op te voeden. Zij zijn verstoken van de kennis en het besef van Allah de Almachtige, de kennis van het wezen van Allah de Almachtige en zijn eigenschappen en het erkennen van de status van zijn profeten en boodschappers en hen te volgen. Zij zijn verstoken en van het reciteren van de Heilige Koran en het begrijpen van de betekenissen, fijnheden, inzichten en subtiliteiten ervan. Zij zijn verstoken van de sharia en de naleving daarvan. Zij zijn verstoken van het gebed, dat het spirituele hoogtepunt is van de gelovigen, van het vasten waarvan de bijzondere beloning Allah zelf is, van het verrichten van de hajj en de zakat, evenals de beloningen en spirituele rangen die met deze daden gepaard gaan.
Wanneer je zulke mensen ziet, moet je in plaats van met hen in discussie te gaan of ruzie te maken, moet je God danken. Dat Hij je in staat heeft gesteld te profiteren van al deze zegeningen en gunsten en je deze niet heeft onthouden. Hij heeft je verstand en inzicht gegeven. Hij heeft je de recitatie van de Heilige Koran geschonken en inzicht in de kennis, de fijne nuances, de inzichten en de subtiliteiten ervan. Hij heeft jullie het vermogen gegeven om onderscheid te maken tussen wat geoorloofd en wat verboden is. Hij heeft jullie in staat gesteld de boodschappers te herkennen. Hij heeft jullie kennis geschonken van zijn wezen en zijn eigenschappen. Daarom waar de beloofde Messias al-Islam opdroeg niet met zulke mensen in discussie te gaan, maar hen met bevriendelijkheid te behandelen. Zo leerde hij ook dankbaar te zijn voor de zegening die door Allah de Almachtige zijn geschonken. Dat wil zeggen, wanneer zulke mensen worden gezien, moeten we Allah de Almachtige danken dat Hij ons deze zegeningen heeft geschonken. Evenzo vertelt Hazrat Malik Muhammad Hassan Sahib dat de beloofde Messias al-Islam kwam voor het Fajr-gebed. Richtte hij zich tot de aanwezigen en zei: waar werden 's nachts de sarangis, de straaginstrumenten en trommels gespeeld? Er werd op instrumenten gespeeld en er werden liederen gezongen in de buurt. Iemand zei: Huzoer, Mirza Nizamuddin Sahib had een danseres uitgenodigd. Hij hield zich wel vaker met zulke zaken bezig en had haar 20 rupees beloofd voor de avond. Zo ging het dansen in het huis van Mirza Nizamuddin de hele nacht door. De beloofde Messias al-Islam zei, haalde diep adem en zei: Allah, wat is zij toch opmerkelijk toegewijd? Hij verwees naar de danseres. Hij zei: ze is buitengewoon toegewijd omdat ze de hele nacht heeft gedanst en gezongen voor 20 rupees. Aan de andere kant kunnen wij niet eens 1 of 2 uur opblijven, terwijl willen van onze schepper en meester, die ons talloze zegeningen heeft geschonken. De beloofde Messias al-Islam herhaalde deze woorden 2 of 3 keer. Zelfs toen hoorde hij van de daden van zulke immorele vrouwen, werd zijn aandacht gericht op het nakomen van de plichten jegens de Almachtige God. Met grote pijn sprak hij uit dat zulke mensen bereid waren hun slaap op te offeren voor een rupees, terwijl wij niet eens dankbaarheid betuigen voor de ontelbare zegeningen van Allah de Almachtige. We besteden geen aandacht aan vrijwillige gebeden en verplichte gebeden en zijn niet in staat om wakker te blijven. Sterker nog, veel zijn nalatig, zelfs wat betreft de verplichte gebeden en het opstaan voor het Fajr-gebed valt hen zwaar. Daarom zou elke Ahmadi zichzelf in dit opzicht moeten beoordelen en overwegen in hoeverre we onze plicht van dankbaarheid jegens Allah de Almachtige nakomen. Hazrat Sheikh Mohammed Ismail Sahib Sardawi beschrijft de uiting van dankbaarheid van de beloofde Messias al-Islam tijdens het eten als volgt. Het was de gewoonte van de beloofde Messias al-Islam om tijdens het eten te zeggen: Subhanallah, Alhamdulillah. Hij at alsof hij naar niets op zoek was. Met andere woorden, zelfs tijdens het eten dacht hij bij elke hap aan de zegening van Allah de Almachtige en sprak hij zijn dankbaarheid uit. Hazrat Muslim al-Anhu zei hierover: we hebben ook de beloofde Messias al-Islam geobserveerd. Het was zijn gewoonte dat wanneer hij brood at, hij een klein stukje afbrak en dat in zijn mond stopte en het grondig bleef kauwen totdat zijn tanden het goed hadden vermalen. Het was niet zijn gewoonte om grote happen te nemen, integendeel, hij nam altijd een klein hapje. Terwijl hij het eerste stukje lange tijd bleef kauwen, nam hij nog een stukje brood en rolde dat tussen zijn vingers, terwijl hij steeds zei: Subhanallah, Alhamdulillah, Allah is heilig. Na enige tijd doopte hij een van de stukjes in de curry en stopte het in zijn mond. Hazrat Zainul Abidin Waliullah Shah Sahib vertelt: vanwege mijn jonge leeftijd en ook omdat de beloofde Messias al-Islam mijn vader tegemoet kwam, Hazrat Dr. Sayyid Abdul Sattar Sahib als gast in zijn eigen huis, woonden we in het huis alsof we leden van dezelfde familie waren. We konden vrij in en uitlopen en buiten het huis gaan. En sliepen we in het huis van de beloofde Messias al-Islam. Hij zegt: ik herinner me heel goed dat telkens wanneer de pest uitbrak in de omgeving of in de stad, de beloofde Messias al-Islam niet alleen de opdracht gaf om zijn eigen huis schoon te maken, maar zorgde ervoor dat het pension werd schoongemaakt. Op dezelfde manier gaf hij alle leden de opdracht om in hun huis maatregelen te nemen om zwavel, vuur, fenol en gugal te gebruiken, de hars van een boom die als wierook wordt gebruikt om bacteriën te doden.
om ziektekiemen te elimineren. Onder andere de beloofde Messias al-Islam zou zeggen dat het gebruik van de beschikbare middelen ook een manier is om dankbaarheid te betuigen voor de zegening van Allah de Almachtige. Ook dit is een zegen van Allah de Almachtige en we moeten dankbaar zijn dat hij zulke dingen heeft geschapen die als remedie dienen tegen deze ziekten, met name tijdens epidemieën. Wanneer het milieu vervuild raakt, zich vuil ophoopt of schadelijke stoffen zich verspreiden, deze middelen helpen het milieu te zuiveren. Het zou zeggen dat het gebruik van deze middelen ook een manier is om dankbaarheid te betuigen voor de zegening van Allah de Almachtige en staat gelijk aan het gehoorzamen van zijn gebod. Het achterwege laten van de beschikbare middelen is in strijd met de goddelijke wet. Met andere woorden, geen gebruik maken van de beschikbare middelen is ook in strijd met de sharia. De staat van de vertrouwen in Allah komt daarna. Dat wil zeggen, men moet de beschikbare middelen aanwenden, maar men mag zijn vertrouwen niet stellen in de middelen zelf. Het ware spirituele inzicht in het herkennen van de hand van Allah de Almachtige achter de middelen. Men moet zich realiseren dat deze dingen die ik gebruik ook door Allah de Almachtige zijn geschapen. Mogen Allah ons door middel daarvan middelen tot ons welzijn scheppen en men moet hem dankbaar zijn. Als iemand op deze manier denkt, zal hij te alle tijden dankbaar blijven betuigen aan Allah de Almachtige. Hazrat Mohammed Ibrahim Sahib vertelt op een keer toen de beloofde Messias al-Islam in 1904 in Gurdaspur verbleef in verband met de zaak van Karamdeen, bleef ook deze nederige dienaar een maand lang in Gurdaspur in het gezelschap van de beloofde Messias al-Islam. Op een dag bracht een vriend uit Multan enkele vers gerijpte dadels mee. Iemand merkte op dat deze dadels heet van aard waren. Degene die ze had meegebracht zei: eet zoveel van deze dadels als je wilt en eet daarna een beetje ui. Dan zal je er geen kwaad van ondervinden. Dit was ook een van de remedies die ouderen vroegen aanraden. Als je iets had gegeten dat als heet werd beschouwd, eet daarna wat ui en het effect zou worden geneutraliseerd. De beloofde Messias al-Islam zei: Allah de Almachtige had uitstekend voorziening getroffen doordat hij ook voor alles een tegengif had geschapen. Dat wil zeggen, hij had iets anders voorzien om de effecten ervan tegen te gaan. Hij zei: eet zoveel mango's als je wilt. Diabetici wordt over het algemeen aangeraden geen mango's te eten, omdat ze veel suikers bevatten. Eet daarna een paar jamuns. Jamuns wordt ook als gunstig beschouwd voor de mensen die aan diabetes lijden. Je zult geen enkele kwaad van ondervinden. Wat bananen betreft, die hebben ook hun nadelen naast hun voordelen. Eet er zoveel als je wilt en kauw daarna op een paar ongekookte rijstkorrels. Alles zal worden verteerd. Bij deze gelegenheid hield de beloofde Messias al-Islam ook een toespraak waarin hij de voortreffelijke lichamelijke en geestelijke voorzieningen die Allah de Almachtige voor de mensheid heeft geschapen, voorzieningen waarvoor de mens nooit volledig zijn dankbaarheid kan betuigen. Tijdens het schrijven van zijn boek Tazkiratul Shahadatain sprak de beloofde Messias al-Islam zijn dankbaarheid uit nadat hij van een ziekte was genezen en schreef: toen ik aan dit boek begon, was het mijn bedoeling om deze voorafhandeling af te ronden, te voltooien voordat ik op 16 oktober 1903 naar Gurdaspur zou gaan, in verband met een strafzaak die tegen mij was aangespannen door een tegenstander, en het mee te nemen. Het gebeurde echter dat ik plotseling werd getroffen door hevige nierpijn. Ik dacht dat het werk onvoltooid was gebleven. Er waren nog maar een paar dagen over. Als ik last zou blijven houden van deze nierpijn, die een dodelijke ziekte is, zou ik het boek niet kunnen voltooien. Op dat moment leidde de Almachtige God mijn aandacht naar het gebed. 's Nachts, toen er ongeveer 3 uur na middernacht waren verstreken, zei ik tegen mijn gezinsleden: ik ga nu bidden. Zeg jullie amin. Hij riep alle leden van het huishouden bij elkaar. In de pijnlijke toestand bad ik terwijl ik Sahibzada Maulvi Abdul Latif in gedachten hield en zei: O Allah, ik wil dit boek schrijven voor deze overledene. Toen ik dit gebed uitsprak, werd ik onmiddellijk slaperig en ontving ik de openbaring: vrede en veiligheid, een woord van een barmachtige Heer. Bij hem in wiens hand mijn leven ligt, ik zweer dat het nog geen 6 uur 's ochtends was toen ik weer helemaal gezond was geworden. En op diezelfde dag schreef ik ongeveer de helft van het boek. Alle lof komt
hiervoor Allah toe. Een opvallend aspect van het leven van de beloofde Messias al-Islam was dat hij zo'n grote waardering had voor zelfs de kleinste vriendelijke gebaren en zo'n diepe dankbaarheid dat hij zelfs zijn dank betuigde voor schijnbaar onbeduidende diensten en gebaren. Hazrat Maulvi Abdul Karim Sahib vertelt tijdens de week waarin hij dit verslag gaf de meest buitengewone en interessante gebeurtenis die plaatsvond en dat ons geloof enorm versterkte, was de ontvangst van een brief, gericht aan de beloofde Messias al-Islam. In het brief stond met overtuigend bewijs en in detail dat er in de wijk Jalalabad in Kabul er een platform was dat verband hield met Yus Asif, een profeet, en dat het daar algemeen bekend was dat deze profeet ongeveer 2000 jaar geleden vanuit Syrië daarheen was gekomen. Er stond ook in dat de regering van Kabul, wat een land had toegekend ten behoeve van dit platform, het niet nodig hier verder op in te gaan. Maulvi Sahib schrijft dat op de beloofde Messias al-Islam zeer verheugd was over deze brief. Hij zei, Allah is getuige en alwetend. De beloofde Messias al-Islam zei vervolgens, Allah is getuige en alwetend. Als iemand mij miljoenen rupees zou brengen, zou ik nooit zo gelukkig zijn als deze brief mij heeft gemaakt. Hazrat Maulvi Abdul Karim Sahib zegt, broeders, is dit geluk over een religieuze aangelegenheid niet een teken dat het van Allah komt? Wie is er vandaag de dag die zo'n geluk zou ervaren bij het vooruitzicht van de verheerlijking van het woord van Allah? Ik zweer bij Allah dat toen ik destijds de vreugde van de beloofde Messias al-Islam zag en waardeerde, voelde ik me diep beschaamd in mijn hart, ook al was ik zelf ook gelukkig. En de vrienden zich verheugden dat er een nieuwe weg was geopend om de leugen te verslaan en dat het volledige beeld van de reis van Jezus al-Islam nu was ontdekt, was er gewoonweg geen vergelijking mogelijk met de vreugde van de beloofde Messias al-Islam. Toen de beloofde Messias al-Islam de Brahine Ahmadiyya schreef, vermeldde hij in het boek dat de namen van degenen die financieel steun hadden verleend voor de publicatie ervan. Terwijl hij zijn dankbaarheid jegens hen uitsprak, moedigde hij anderen aan om voor hen te bidden. Deze lijst van mensen die in het gebed moesten worden herdacht, omvatte zelfs degenen die 5 roepies, 2 roepies en zelfs 2 annas hadden bijgedragen. De beloofde Messias al-Islam schrijft, hoe kan ik mijn dankbaarheid betuigen aan de Heer der werelden, die het voor mij, een nederige mens, allereerst mogelijk heeft gemaakt dit boek te schrijven, door zijn hulp, genade en goddelijke steun, en vervolgens onder de aandacht heeft gebracht van moslimleiders, oudsten, edelen en andere geloofsbroeders, en hen het verlangen heeft ingegeven dat het gedrukt, uitgegeven en gepromoot zou worden. Ik moet mijn dankbaarheid betuigen aan allen die mij hebben geholpen en wiens vrijgevigheid ervoor heeft gezorgd dat mijn religieuze doelstellingen en inspanningen niet te vergeefs waren. Ik ben hen inderdaad zo dankbaar voor hun hulp dat ik geen woorden heb om hen te bedanken. Als ik zie hoeveel van hen het uiterst best hebben gedaan om deze nobele zaak te steunen en sommigen van hen hebben beloofd nog meer bijdragen te leveren, dan wordt mijn gevoel van dankbaarheid jegens hen nog sterker. Vervolgens noteerde hij de namen van degenen die hulp hadden geboden en verklaarde, aan het einde van deze verklaring heb ik eervolle namen opgeschreven van alle vrijgevige en toegewijde mensen die deze zaak hebben gesteund door exemplaren van het boek te kopen of door bij te dragen aan de publicatie ervan. Ik zal dergelijke bijdragen blijven vermelden totdat het hele boek is gedrukt. Hij schreef al hun namen op en verklaarde, zodat zolang het een bron van nut blijft voor de wereld, zolang mensen hier baat bij hebben, zullen deze namen worden vermeld, zodat we voor hen bidden. Iedereen die er baat bij heeft en er met plezier in leest, mogen voor mij bidden en voor allen die mij hebben geholpen, degenen die er baat bij hebben, moeten hem en zijn helpers in hun gebeden gedenken. De beloofde Messias al-Islam schreef ook een boek getiteld Minan al-Rahman, waarin hij aantoonde dat de Arabische taal de moeder van alle talen is. In dit verband, terwijl hij zijn dankbaarheid uitsprak aan die vrienden die hem hadden geholpen bij het vinden van diverse bronvermeldingen, verklaarde hij, ik kan het niet laten om mijn dankbaarheid te betuigen aan mijn vrienden die mij hebben geholpen bij mijn taak om het bestaan van verwantschappen tussen talen aan te tonen. Het doet mij veel genoegen te kunnen erkennen dat om het bestaan van verwantschappen tussen
talen aan te tonen, mijn oprechte vrienden zich met zoveel ijver hebben ingezet, dat dit zeker in deze wereld zal worden herinnerd, zolang deze wereld bewoond blijft. Deze mannen van God hebben moedig hun kostbare tijd aan mij toegewijd. En door dag en nacht grote inspanningen zwaar werk te verrichten, hebben zij mijn gedenkwaardige taak volbracht. Ik geloof dat zij enorm beloond zullen worden door de Almachtige God, omdat zij aan zo'n strijd hebben deelgenomen, waarin zeer binnenkort de trompetten van de overwinning van de islam zullen klinken. Daarom verdient elk van hen het om met een hemelse medaille te worden onderscheiden. Ik kan niet beschrijven hoe tijdens elke academische zitting ze zich honderden mijlen ver in hun onderzoek waagden om de gemeenschappelijke banden van woorden tussen talen te ontdekken en hoe zij met succes terugkeerden en het geschenk van een verwant woord aanboden. Dit proces ging door totdat de talen van de wereld voor ons waren verzameld. Ik zal nooit vergeten dat bij deze gedenkwaardige onderneming mijn trouwe vrienden mij zoveel hulp boden dat ik geen woorden heb om de omvang ervan uit te drukken. Ik bid dat de Almachtige God hun inspanningen mag aanvaarden en dat Hij hen bij zich mag opnemen en dat Hij hen altijd ver en beschermd houdt tegen een onzuiver bestaan. En mogen Hij hun zijn genegenheid schenken en een vurig verlangen naar Hem. En mogen Hij bij hen zijn. Amin. Amin. Vervolgens noteerde hij de namen van degenen die hem hadden bijgestaan, waaronder hij als eerste Hakim Maulvi Nuruddin Sahib Raziyallahu Anhu noemde, gevolgd door Hazrat Maulvi Abdul Karim Sahib Raziyallahu Anhu, samen met vele andere metgezellen. Hij zegt: alleen God de Almachtige weet wiens inspanning bij deze taak groter zijn. Hij zal de inspanning van geen enkele ware toegewijde verloren laten gaan, maar voor zover mijn persoonlijke kennis en waarneming getuigen, werd de grootste inspanning geleverd door mijn dierbare broeder Hakim Maulvi Nuruddin en mijn dierbare broeder Maulvi Abdul Karim, die alle familiebanden achter zich latend al vele maanden bij mij zijn gebleven om deze taken te vervullen. Bovendien heeft Hazrat Maulvi Nuruddin niet alleen de genoemde diensten verleend, maar hij heeft voor deze taak ook uit eigen zak Engelse boeken van zeer hoge kwaliteit en heeft hij voor dit doel een verzameling waardevolle boeken bijeengebracht. Mogen Allah hen de beste beloning schenken en Allah laat de beloning van degenen die goed doen niet verloren gaan. Amin. Mogen Allah hen de beste beloning schenken en Allah laat de beloning van degenen die goed doen niet verloren gaan. Amin. Toen hij Mia Manzoor Mohammed Sahib noemde, schreef de beloofde Messias al-Islam: het is mijn plicht als uiting van dankbaarheid voor de zegeningen van Allah de Almachtige te vermelden dat God mij in belangrijke werk van schrijven en publiceren door zijn genade mij een oprechte helper van grote waarde heeft geschonken, mijn dierbare Mia Manzoor Mohammed, die als schrijver dient en een opmerkelijk mooi handschrift heeft. Hij werkt niet voor de wereld, maar puur uit de liefde voor het geloof. Hij heeft zijn geboortestad verlaten en heeft zich hier in Qadian gevestigd. Dit is een grote zegen van Allah de Almachtige, dat Hij mij naar mijn behoefte en wens met zo'n toegewijde en energieke helper op elk uur van de dag of de nacht maak ik gebruik van zijn diensten om manuscripten te kopiëren en hij voert dit werk uit met volledige toewijding, puur ter wille van Allah de Almachtige. Het is om deze reden dat in dit tijdperk van geestelijke strijd pamfletten die tegenstanders verslaan in rap tempo vanuit mijn kant in snel tempo als salvo's van vuur tegen de tegenstanders. In werkelijkheid is het verstrekken van dergelijke ondersteunende middelen op zich al een teken van Allah de Almachtige. Vanuit alle windstreken zijn alle nuttige middelen mij ter beschikking gesteld. Bij het schrijven is mij zo'n kracht gegeven dat het alsof lijkt dat ik niet degene ben die het schrijft, maar engelen. Hoewel het uiterlijk gezien door mijn eigen hand gebeurt, de beloofde Messias al-Islam liet geen enkele gelegenheid voorbijgaan om degenen te bedenken die hem hielpen, zelfs voor de kleinste dienst. Hij sprak openlijk zijn waardering uit voor zijn metgezellen, prees hen en zeggen dat dankzij hun hulp zijn werk gemakkelijker was geworden. Hazrat Sheikh Yaqub Ali Irfani Sahib vertelt dat de beloofde Messias al-Islam altijd waarde hechtte aan zelfs de kleinste diensten van zijn volgelingen en veel aandacht toonde voor hun gevoelens. Hij gaf hen meer dan hun inspanning rechtvaardigde.
In de tijd dat een boek of pamflet met spoed moest worden gedrukt en uitgegeven en er de hele nacht door werd gewerkt, zorgde hij voor speciale voorzieningen met melk en andere versnapperingen. Voor degenen die de drukkerij werkten, hij betaalde hen meer dan het gebruikelijke loon en sprak niet alleen zijn waardering uit voor hun werk, maar ook zijn dankbaarheid. Hazrat Muslim radhiyallahu schrijft dat de harten van profeten diep dankbaar zijn. Zij spraken hun dankbaarheid uit, zelfs voor de kleinste daden. Hij zegt, ik heb gezien dat toen de boeken van de beloofde Messias islam dag en nacht werden gedrukt, hoewel hij zelf soms meerdere nachten achter elkaar wakker bleef, wanneer iemand 's nachts een proefdruk bracht en riep, stond hij persoonlijk op om het in ontvangst te nemen. Terwijl hij dat deed, zei hij, mogen Allah je de beste beloning schenken. Wat heeft hij zich toch veel moeite getroost. Wat een ontbering moeten deze mensen doorstaan. Mogen God hen rijkelijk belonen. Hij zei dit ondanks het feit dat hij zelf ook de hele nacht was opgebleven. Hazrat Muslim radhiyallahu anhu zegt verder, vaak viel ik in slaap terwijl ik toekeek hoe de beloofde Messias islam aan het werk was. En toen ik wakker werd, zag ik dat hij nog steeds aan het werk was tot in de ochtend. De anderen werkten zeker ter wille van God, maar de beloofde Messias islam voelde toch hun beproevingen. Waarom? Omdat de harten van de profeten een buitengewoon gevoel van dankbaarheid hebben. Hazrat Mirza Bashir Ahmad Sahib Razitala Anhu vertelt nog een ander voorval. Hafiz Nabi Bakhsh Sahib uit Fazullah Chak zei, op een keer ging de beloofde Messias islam een wandeling maken in zijn tuin. In zijn gezegende hand hield hij een wilgenstok vast. Hij sloeg met de stok naar een vrucht aan een boom, maar de stok bleef tussen de takken steken. De stok was van een afstand gegooid en zat zo stevig vast dat hij er niet afkwam. De metgezellen probeerden herhaaldelijk de stok los te maken, maar zonder succes. Ik zei, uw heiligheid, ik kan in de boom klimmen en hem naar beneden halen. Ik klom snel omhoog en haalde de gezegende staf naar beneden. De beloofde Messias islam was zo verheugd en verbaasd dat hij herhaaldelijk zei, met grote genegenheid, Mia Nabi Bakhsh, je hebt iets opmerkelijks gedaan. Je bent in de boom geklommen en hebt de wandelstok meteen naar beneden gehaald. Hoe ben je in de boom geklommen? Waar heb je geleerd om zo te klimmen? Deze wandelstok stamt nog uit de tijd van onze vader. Vandaag is het alsof je hem ons opnieuw hebt teruggegeven. Zelfs op de terugweg bleef de beloofde Messias islam herhalen. Mia Nabi Bakhsh heeft grote vaardigheid getoond bij het beklimmen van de boom en het terughalen van de wandelstok. Het was ook de gewoonte van de beloofde Messias islam, of iemand nu jong of oud was, hij nooit iemand aansprak met het woord toe. Dat is in Urdu. In Nederlands is het woord jij. Hij zegt, hoewel ik nog maar een klein kind was, sprak de beloofde Messias islam me nooit op die manier aan. Hazrat Mirza Bashir Ahmad Sahib schrijft dat Dr. Mir Mohammed Ismail Sahib hem vertelde dat wanneer iemand een geschenk bracht voor de beloofde Messias islam, hij zijn diepe dankbaarheid toonde. Hij sprak thuis ook altijd over de oprechtheid van die persoon en zei dat die en die persoon dit geschenk had gestuurd. Hoezeer de beloofde Messias islam zelfs kleine geschenken waardeerde, blijkt uit een ander verslag dat is opgetekend door Hazrat Mirza Bashir Ahmad Sahib Razitala Anhu, de wijle echtgenote van Dr. Khalifa Rashiduddin Sahib schreef, op een keer nam Dr. Sahib 3 maanden verlof uit Agra en kwam naar Qadian. In Agra was er een zoetigheid genaamd khurma, iets als belushahi, dat daar heel goed werd gemaakt in grote stukken. Dit was iets waar de beloofde Messias islam van hield. Telkens wanneer de dokter Sahib kwam, bracht hij altijd khurma's mee voor de beloofde Messias islam. Op een dag toen hij aankwam, had de beloofde Messias islam sinds de ochtend nog niet gegeten. Ik kwam rond het tijdstip van Asr het huis binnen en hij was erg blij me te zien. Hij vroeg naar de reis
Hazrat Ammajan Razitala Anha zei, het eten staat klaar. De beloofde Messias islam antwoordde, ik heb nog geen zin om te eten. Toen zei Hazrat Ammajan, Murad Khatun heeft gourmas voor je meegebracht uit Agra. Toen hij dit hoorde, was de beloofde Messias islam verheugd en zei, daar hou ik van. Breng ze maar, ik zal er wat van eten. Toen ze voor hem werden gebracht, prees hij ze uitbundig en zei, wat een overvloed. Vervolgens at hij er een paar en zei, bewaar ze voor mij, ik heb er nu wat van gegeten en ik zal er later nog meer van eten. De manier waarop de beloofde Messias islam at, is al eerder vermeld. Hij at telkens heel weinig en deed dat terwijl hij aan het bidden was. Hoe dan ook, zij schrijft, mijn hart was zo vervuld van vreugde om de manier waarop hij zo'n kleinigheid waardeerde dat ik het niet kan beschrijven. Toen ik het aan Dr. Sahib vertelde, werd hij ook heel blij. Lange tijd bleef hij zijn gezicht naar de hemel richten en zeggen, Allah is heilig, Allah is heilig. Dr. Sahib zelf was ook een zeer oprecht mens. Hazrat Muslim Adr vertelt, toen er in Gurdaspur een rechtszaak werd aangesproken tegen de beloofde Messias islam door Maulvi Karamdeen, er op dat moment een groot tekort was aan geld en de uitgaven aanzienlijk waren gestegen. Bij die gelegenheid werden onder goddelijke leiding bepaalde personen benaderd en onder degenen die werden benaderd bevonden zich Dr. Khalifa Rashiduddin Sahib. Op dat moment verzamelde hij alles wat hij in huis had en stuurde hij het allemaal op, met de mededeling dat hij zou blijven sturen, wat hij in de toekomst aan inkomsten zou ontvangen, en dus wat hij ook ontving uit zijn salaris en zijn medische praktijk stuurde hij naar de beloofde Messias islam. Een vriend die in die tijd bij hem te gast was, vertelde, ik zei tegen hem, je stuurt alles daarheen en houdt niets voor jezelf over. Hij antwoordde, ja, dit zijn tijden die dat vereisen. In die tijd schreef de beloofde Messias islam hem ook een brief die Hazrat Muslim Adr naar eigen zeggen heeft gelezen. Dr. Sahib had gezegd dat dit zijn zulke tijden die van ons verlangen dat we de beloofde Messias islam helpen. Hoe dan ook, de beloofde Messias islam schreef hem destijds een brief en Hazrat Muslim Adr zegt dat hij die brief zelf heeft gelezen en daarin heeft de beloofde Messias islam geschreven, u hebt opoffering tot het uiterste gebracht. De beloofde Messias islam had geschreven aan Dr. Khalifa Rashiduddin Sahib, je hebt opoffering tot het uiterste doorgevoerd. Je hoeft geen bijdragen meer te geven. Hij gaf zoveel en toch zo merkt Hazrat Muslim Maud Razitala Anho op dat de beloofde Messias islam menselijk gewoon mensen aanraden om regelmatig bijdragen te geven en had zelfs gezegd dat iemand die 3 maanden lang niets geeft, geen bijdragen geeft. Hazrat Muslim Adr zegt dat deze brief zich wellicht nog steeds in het huis van wijlen Khalifa Sahib bevindt. Hij bleef ook daarna bijdragen geven en dat hoorde hij ook te doen. Het is niet zo dat hij na het ontvangen van die brief helemaal gestopt is met doneren. Hij bleef niettemin bijdragen geven en dat had hij ook moeten doen. Hazrat Muslim Adr zegt dat hij had moeten doorgaan, want wat hij daarvoor had gedaan was het nakomen van een verplichting. En wat hij daarna gaf kwam voort uit dankbaarheid. De beloofde Messias islam in zijn verhandeling, het testament geschreven naar aanleiding van goddelijke openbaring, stelde hij zijn eigen kinderen vrij van het betalen van wasiyat bijdragen. Hazrat Muslim Razitala Anho zegt, daarin stelde hij ons vrij, dat wil zeggen zijn eigen kinderen. Hazrat Muslim Razitala Anho zegt, er was altijd een knagend gevoel in mij dat ons een kans op opoffering was ontnomen, maar toen kwam de gedachte bij me op dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam met zo'n intensiteit zou aanbieden dat, zoals Hazrat Aisha Razitala Anha zegt, zijn voeten opgezwollen raakten. Toen ze dit zag, zei ze eens, als Allah je al je zonden heeft vergeven, waarom onderwerpt u zich dan aan zulke ontberingen? Hij antwoordde, moet ik dan niet een dankbare dienaar zijn? Nu ik zo'n rang heb bereikt, zegt Hazrat Muslim Anhu, zelfs als iets niet verplicht is, dan moet het toch uit dankbaarheid worden gedaan. Zelfs als het geen plicht is,
moet het worden gedaan als blijk van dankbaarheid. Deze gedachte kwam bij me op, hoewel we zijn vrijgesteld van de wasiet bijdragen, moet er toch dankbaarheid worden betuigd. En dus nam ik daarna de gewoonte aan om ervoor te zorgen dat mijn eigen bijdragen, zelfs die van de Muziaan, met andere woorden de leden van het wasiet-systeem, toen herinnerde ik me ook een openbaring die ik had ontvangen. Kort na het overlijden van de beloofde Messia alayhi ontving ik de openbaring: werk, o huis van David, in dankbaarheid. Allah de Almachtige had de beloofde Messia alayhi David genoemd, zoals in de woorden: O David, ga met de mensen om met zachtmoedigheid en goedheid. Dat wil zeggen, Allah neemt bepaalde lasten van een bepaalde mensen weg, maar het blijft niettemin hun plicht om in dankbaarheid te handelen. Misschien werd die openbaring mij gegeven om juist deze twijfel van mij weg te nemen. En zo zegt Hazrat Muslim anhu: daarna heb ik zeer gul bijgedragen. Ik wil ook een vraag verduidelijken die mij in feite ook is voorgelegd. Mensen stellen de vraag of misschien alle leden van de familie van de beloofde Messia al-Islam of de Khulafa zijn vrijgesteld van het geven van bijdragen. Laat het duidelijk zijn, deze vrijstelling gold uitstellend voor zijn 5 kinderen. Niet voor de echtgenoten van zijn zonen, niet voor de echtgenoten van zijn dochters en niet voor hun nakomelingen. Wie de wasiet gelofte aflegt, is verplicht de wasiet bijdrage te betalen. En bijdragen te betalen op dezelfde manier als elke andere moesie, inclusief het afstaan van hun aandeel in vermogen, net zoals andere moesianen dat doen. Ik wil ook duidelijk maken dat de beloofde Messia al-Islam het land van Baishti Maqbara in Qadian had geschonken. En misschien was dit een van de vele redenen in de ogen van Allah waarom hij zijn 5 kinderen vrijstelde van de wasiet bijdragen en hen toestemming verleende om in Baishti Maqbara begraven te worden. Maar de offers die deze personen hebben gebracht waren enorm. Hazrat Amma Raziyallahu anha heeft grote offers gebracht en ook haar kinderen hebben op elk moment in de geschiedenis buitengewone offers gebracht. Hoe dan ook, net zoals Hazrat Muslim Raziyallahu anhu verklaarde dat hij financiële offers bracht voor de doelstelling van de gemeenschap, zelfs die van een moesie overtroffen. Zo is dat ook het geval geweest voor de rest van de kinderen van de beloofde Messia alayhi. En laat het ook duidelijk zijn dat geen enkele khalifa na Hazrat Muslim Raziyallahu anhu hiervan is vrijgesteld. Integendeel, allen hebben de wasiet-gelofte afgelegd en betalen dienovereenkomstig hun wasiet bijdragen. Evenzo hebben allen deelgenomen aan elke andere oproep en elk financieel initiatief dat door de khalifa's is gelanceerd, waarbij zij naar beste vermogen en zelfs meer dan dat hebben bijgedragen. Er is geen uitzondering, niet voor enige khalifa en niet voor enig lid van de familie van de beloofde Messia al-Islam. De uitzondering gold uitsluitend voor die 5 kinderen. Ik geef deze toelichting omdat ik een vraag over deze kwestie had ontvangen. Hazrat Mirza Bashir Sahib Raziyallahu anhu vertelt dat Munshi Abdul Aziz Sahib mij schriftelijk had meegedeeld dat toen Maulvi Muhammad Hussain Sahib Batalvi een strafzaak had aangespannen tegen de beloofde Messia al-Islam in Gurdaspur. De beloofde Messia al-Islam woonde in het huis van Khan Sahib, Ali Muhammad Sahib, een gepensioneerde in een huis dat grenst aan de Hajama moskee. Deze nederige dienaar verbleef samen met Mia Jamaluddin. Imamuddin en Khairuddin, inwoners van Sekhwan, begeleidden de beloofde Messia al-Islam. Er waren ook andere mensen die op een andere locatie verbleven. Op een dag had de beloofde Messia al-Islam last van maagklachten. Hij had over het algemeen last van maag- en darmklachten en in dit geval moest hij herhaaldelijk naar de toilet. De beloofde Messia al-Islam droeg ons op om te blijven slapen en zei: ik sta wel op. Jullie hoeven niet op te staan. Telkens wanneer de beloofde Messia al-Islam opstond om zijn behoefte te doen, stond deze nederige dienaar onmiddellijk op, pakte een kan met water en de beloofde Messia al-Islam vergezellen. Dit ging de hele nacht zo door. Elke keer zei de beloofde Messia al-Islam dan: blijf maar slapen. 's Ochtends, terwijl we bij een bijeenkomst zaten, vertelde de beloofde Messia al-Islam mij dat er duidelijk verschil is tussen de volgeling van de Messias, Jezus met andere woorden, en onze metgezellen. Toen de Messias in de moeilijke tijden
terecht kwam, moest hij zijn volgelingen wakker maken en zeggen: blijf wakker en bid, maar zij vallen in slaap. Hij maakt hen herhaaldelijk wakker, maar toch vallen ze weer in slaap. Maar zo is de toestand van de volgelingen van de Messias, de profeet Mohammed sallallahu alayhi wasallam. We sporen onze vrienden herhaaldelijk aan om te blijven slapen, maar zij blijven wakker. Vervolgens noemde de beloofde Messias alayhi salam de nederige bij naam en zei: ik weet niet of Mia Abdul Aziz de hele nacht wel heeft geslapen. Telkens als ik opstond, stond hij onmiddellijk met grote aandacht op. En ondanks dat ik hem herhaaldelijk zei dat hij moest blijven slapen, stond hij toch op. Hazrat Mirza Bashir Ahmed Sahib Razit Anhu heeft hierover opgemerkt dat het gezegde van de Messias van Nazareth waar en inderdaad juist is, dat een boom aan zijn vrucht wordt herkend. Daarom zal ieder onbevooroordeeld persoon moeten erkennen dat de zoete vruchten van die gemeenschap van de beloofde Messias islam nooit voortbracht hadden kunnen worden door in de gezelschap te blijven van de Messias van Nazareth. De gezegende invloed van de beloofde Messias islam, een gemeenschap van duizenden en honderden duizenden die het als een grote eer beschouwden dan alle andere eer bewijzen om hun leven voor hem op te offeren en dat ook vandaag de dag nog steeds zo beschouwen. Zij waren en blijven bereid om elk eigen comfort en gemak op te offeren bij het meemaken van de geringste ontbering die hij onderging. Toch kon de Messias van Nazareth niet eens een kleine gemeenschap van 12 mensen bijeenhouden. En een van hen nam 30 zilverstukken aan, liet hem arresteren en verraadde hem aan de autoriteiten. Hazrat Inayatullah Sahib vertelt dat toen hij voor het eerst naar Qadian kwam, hij een flesje parfum bij zich had. Hij was te voet gereisd. Hij bracht de nacht door in Batala en zegt dat toen hij naar het flesje keek, merkte hij dat alles behalve 1 druppel verdwenen was. Hij voelde zich hierdoor erg bedroefd op het moment van het avondgebed, toen de beloofde Messias islam op het dak van de moskee Masjid Mubarak kwam, schudde hij hem de hand en begon de beloofde Messias islam te masseren. Hij zei: ik had een flesje parfum meegenomen, maar het was onderweg gaan lekken. Hij overhandigde de fles aan de beloofde Messias islam, waarin nog slechts die 1 druppel zat. De beloofde Messias islam zei: je hebt de beloning van de hele fles ontvangen. Jazakallah. Hazrat Muhammad Ismail Sahib vertelt dat hij ongeveer 20 jaar oud was toen in Gurdaspur het vonnis werd uitgesproken in de zaak van Karamdeen uit Jhelum. Bhi, dat in het district Jhelum ligt, of misschien in het district Chakwal, zoals het tegenwoordig heet. Hoe dan ook het vonnis in zijn zaak zou worden uitgesproken, hij was een dag eerder vanuit zijn dorp aangekomen. De beloofde Messias islam verbleef daar ook in een huis. Het was zomer en de beloofde Messias islam zat in een kamer. Zijn vader, Mia Jamaluddin Sahib, Mia Muhammaddin Sahib Shekhwani en Chaudhry Abdulaziz Sahib waren ook aanwezig. Hij ging naar hem toe en begon de beloofde Messias islam te waaieren. De beloofde Messias islam keek naar hem en terwijl hij naar zijn vader Mia Jamaluddin Sahib wees, glimlachte hij en zei: Mia Ismail is ook gekomen en heeft een deel van de beloning ontvangen. Hij vertelt dat zelfs nu nog, wanneer hij zich herinnert hoe blij de beloofde Messias islam werd bij de kleinste en nederigste daad van dienstbaarheid, een gevoel van vreugde in hem opkomt. Mia Sadruddin Sahib vertelt de beloofde Messias islam een wollen sjaal droeg die hij over zijn schouder sloeg. Wanneer hij naar buiten ging op een keer, vertelde Chaudhry Bhola mij dat hij eens de beloofde Messias islam naar Batala had vergezeld. De beloofde Messias islam had een paard bij zich. Een tijdje bleef hij zelf op het paard zitten en daarna hielp hij mij op het paard te klimmen. Met andere woorden, hij reed eerst zelf en liet hem daarna opstijgen. Na een tijdje gereden te hebben, liet hij het paard zonder ruiter verder gaan, zodat ook het paard wat rust zou krijgen. Evenzo vertelde de vader van Chirag, die als conciërge bij de Ahmadiyya school werkte, vertelde hij
vertelde hij mij dat de beloofde Messie al-Islam hem op een keer meenam naar de put die bekend staat als de put van Faja Kashmiri, zodat hij zich daar kon wassen. Onderweg gaf hij hem wat geld en vroeg hem om wat rewri mee te nemen, een zoetigheid gemaakt van sesamzaadjes en suiker. Hij vertelt hier een persoonlijk verhaal over zichzelf, maar het eigenlijke voorval betreffende dankbaarheid begint hier. Hij vertelt dat de beloofde Messie al-Islam hem wat geld gaf en vroeg hem om wat rewri mee te nemen. Toen hij ermee terugkwam, verdeelde de beloofde Messie al-Islam de rewri in 2 porties en begon hem 1 deel te geven. Hij weigerde het aan te nemen. De beloofde Messie al-Islam zei toen: hoe kan ik dit allemaal in mijn eentje opeten? Het geld was van mij en ik heb het laten brengen, maar de moeite heb jij gedaan. Jij bent erheen gegaan en hebt het gehaald. En zo heb jij de inspanning geleverd. Vervolgens gaf de beloofde Messie al-Islam hem de helft van de beloning. Ook dit was een voorbeeld van zijn dankbaarheid voor de dienst die een ander was bewezen. Of iemand nu jong of oud was, wie hem ook op welke manier dan ook diende, hij sprak zijn dankbaarheid uit voor hun dienst. Ik heb al verschillende van dergelijke voorbeelden genoemd. Hazrat Sher Mohammed Sahib vertelt ook dat toen de beloofde Messie al-Islam naar Jhelum ging voor een rechtszaak in verband met Karamdeen, enkele van zijn vrienden in Bertala thee hadden geregeld en ons hadden uitgenodigd. We gingen allemaal samen, inclusief de beloofde Messie al-Islam en Hazrat Maulvi Abdul Latif Sahib, Shahid, was ook bij ons. Bij die gelegenheid vroeg de beloofde Messie al-Islam: wie schenkt de thee in? De vrienden hadden ons uitgenodigd voor thee en ik antwoordde nederig: Huzoer, dit zijn bedienden. Het waren de koks en huishoudelijke bedienden en van die Engelse dames die echtgenotes van de Britse officieren waren, die altijd verkondigden dat Christus God was en de Zoon van God. Met andere woorden, dit waren de mensen die degenen bedienden die geloofden en verkondigden dat Jezus Christus, de Messias van Nazareth, de Zoon van God was. Hoe dan ook, de beloofde Messie al-Islam hoorde dit en sprak zijn tevredenheid uit en sprak zijn waardering en dankbaarheid uit aan degenen die de thee hadden geregeld. Of het nu christenen, niet-moslims of vrienden met een andere achtergrond waren, hij bedankte degenen die hem hadden bediend en hij sprak niet alleen persoonlijk zijn dankbaarheid jegens hen uit, er staat vermeld dat hij vervolgens een bericht met zijn waardering ook in de krant publiceerde waarin hij verklaarde dat deze mensen hem daar hadden gediend. Hij hechtte dus zoveel belang aan hun dienstbaarheid dat hij hen niet alleen mondeling bedankte, maar hij erkende en sprak publiekelijk zijn dankbaarheid uit voor hun dienstbaarheid. Mogen Allah, de Almachtige, ons ook in staat stellen om de hoogste normen van dankbaarheid en erkentelijkheid na te leven. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم
وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.